Hoe ik me voel over het mandje verwerven? Ik vind het fantastisch. Ik voel me echt goed over dat wij dat vanuit de NV Zeedijk, dat we die ruimte hebben, dat we deze waarde kunnen toevoegen aan een stuk stad. We starten natuurlijk al bijna 100 jaar geleden in een gebied wat een van de oudste gebieden van Amsterdam is. En waar start het mandje? Wij zitten hier al 35 jaar en wij kennen en herkennen iedereen. Zo kenden we ook Diana van Laar als uitbater van het mandje en als nicht of als nazaat van de oprichters van het mandje. En wisten wij vanuit die contacten elkaar kennen dat het mandje in de verkoop ging. Daar is het gestart voor ons. En eigenlijk is het ook het startpunt van een strijd of van een mogen zijn wat je wil zijn, wat nog steeds niet klaar is. Vastgoed als middel hebben, dachten we, als wij nu het mandje kunnen verwerven en dat weer kunnen opknappen en ervoor kunnen zorgen dat we het mandje de komende 100 jaar doorhelpen of inhelpen, dan is dit een kans die heel erg past bij de doelstelling van de NV. Het succes van het mandje gaat denk ik ook worden dat er nu een stichting onderkomt die doelstelling voor die komende 100 jaar hoog gaat houden. En dat de stichting gaat meewerken met de ondernemer die het ook economisch gezond kan exploiteren en het verhaal door blijft vertellen. Dat heeft te maken met netwerk, dat heeft te maken met loslaten, maar het heeft ook te maken met kan je het organiseren. We kunnen het organiseren, we kunnen het loslaten, je kan ook niet altijd alles zelf. NV komt weer in haar rol als vastgoed als middel. Dit is voor ons een middel om er te komen. Het doel voor ons op de Zeedijk met vastgoed als middel is dat hier eigenlijk alles kan. Maar dat hier alles kan in harmonie. Dus er kan hier goed gewoond worden, er kan hier goed ondernomen worden. En wij kunnen heel goed gasten ontvangen in dit gebied. Waar het om gaat is dat je vanuit buurten gaat denken, vanuit gebieden gaat denken. Wat wil je met het gebied? En wij zijn ervan overtuigd dat het mandje niet alleen vanuit het vastgoed van het mandje zelf, maar bijdraagt aan de omgeving, bijdraagt aan het verhaal van de Zeedijk, aan de geschiedenis van de binnenstad van Amsterdam. En die geschiedenis, dat is ook wat ons op gaat leveren, dat is wat waarde op gaat leveren. En die waarde zie je misschien niet heel direct terug, meteen vertaald in eurowaardes, maar die komt absoluut. Dus het gaat niet alleen om het vastgoed zelf, het gaat ook om de omgeving en de relatie tot de omgeving. We zitten hier nu over die 35 jaar, sinds 1985, en wij pakken het aan. Dus wij zijn een stabiele factor met ons vastgoed in het gebied. Vastgoed krijgt daarmee ook wat langer de tijd om op verschillende niveaus waarde te hebben. En politiek kan dit op heel goed van zich afregelen door een partij te zoeken die met deze visie en het vastgoed aan het werk gaat. Ja, het is wel degelijk te kopiëren. Dus wij worden heel vaak gevraagd, hoe doen jullie dat nu? Want wij zijn eigenlijk succesvol. En waarom zijn we succesvol? Omdat we dingen doen. Dus waarom zouden we dat dan niet verder brengen dan alleen de ervaring die we hier hebben?